Nou, wij gaan jullie foto's maken. Want wij hebben van Sim en Harden 3 dagen hier in Gastelaan. Zodat we iedereen zien leren kennen wat wij op het platteland van Gastelaan te wieren hebben. Ja. En daarbij je het programmaboekje. En daar komen foto's in. En een stukje uit het bedrijf. Nou, deze mensen komen toch maar met hun guidebedrijf. Dus we komen hier even foto's nemen voor in het boekje. Even op de website. Now you may not be good looking and you may not be too rich, but you'll never ever be alone, 'cause you've got lucky lips. Lucky lips are always kissing. Lucky lips are never blue. Lucky lips will always. Ze eten hier alleen maar op. So true. Don't need a Ja, hou even, ze eten niet op. Nou, de boer die kent er ik alleen bij vanzelf. Now I never get heartbroken. No, I never. De bovenop? Ja. En hoe is het dan afgekomen? Nou, erop meteen. En hij heeft een heel mooi uitzicht. En hij heeft misschien nog een hele mooie foto van in het boekje. Ja. Hij heeft alle guides er een beetje op. Ze weten het wel leuk te betekenen, hè? Ja, Zo is het heel grappig dit. Ben je maar helemaal klaar voor? Ja, niet een hutje, de mini. Nee. Ja, daar gaat hij. Stroffels hier, hoe gaat hij? Now I never get heartbroken. No, I never get the blues. And if I play that game of love, I know. Hoe gaat het, Josie? Ja, hartstikke best. Ik zie het een beetje spannend hierboven, maar we zijn wel vrij van de guide. Nou, ze eten me niet meer op. Dus, Ben je altijd degene die het zwieren werk doet? Nou, dat hij al maar vrolijk op paard bent, hè, dan draai je even op. Maar jou er niks om. En je ziet niet de voorzitter, dus die moet delegeren, hè. Dan mag je geen nee zitten. ja, daarom zit ik hier bovenop, hè? Ze roepen net wat voor de camera. Dat, Nee, ze ben niet benauwd. Hartstikke mooi. Nou, klaar. Ben je tevreden? Ja, alleen op de guide ben ik heel nieuwsgierig. Dus dat is best wel lastig om ze er fatsoenlijk op te krijgen. En ze zijn nogal eet graag, maar het is over het algemeen heel best lukt. Dus we zullen in de mooiste eruit ziekje. En dan kunnen ze gebruiken. With lucky lips, you'll always have a baby in your arms. Goedemiddag. Ja, dat is de schilder al. Dat is een schilder al. Heel boetje. Jan Baatje. Goedendag. En deze mevrouw gaat met jou mee naar boven. Zo naar boven. 88 hier, hoor. Als hij woont. 88? Nou, bijna. Oren mannen. Ja, ben ik een held. Hè? Zo toch? Mag nou weer, mag nog. Mijn vrouw die herder van de melkboer. Hè, dus wij wennen dus een dorp verderop. Er komt dezelfde melkboer komt er. En die zei dus van, vrouw Terpstra, we willen dolgraag een keer mee omheen. Nou, ik zei, dan moet het altijd even wezen nou. Maar die hebben we al oppraten, de burgemeester hier omheen zo. Dus ik zei van, nou, dan moet mevrouw Terpstra gelijk maar even mooi. Als je nou eerst gaat, als je dan vallen, dan vang ik je wel op. Zo is dat. Hoe liep het, mevrouw Terpstra? Oh, ik vind het wel net, hè? Nee? Oh, wacht je nou? Ben je zenuwachtig? Nee. Nee? Nee, dat niet. Waarom moet je zo graag een keer naar boven? Gaat u zich dus even. Hè? Ja? Alleen mooi op de kop van Ja, dan ging ik wel Ja, achter mevrouw oké. Terpstra. De wijsheid. Ja, Dat is wel verstandig. Dan zeg ik maar beginnen. Ja, kom maar vast. Dat loopt dat mooi, hè? Ja, jongen, ja. Nou, je hebt het wel aardig stevig gedeld, zeg. Minder hard, hè? Ik denk steeds Maar dit is het trekken dat al genoeg daar, hè? Ja, kijk, ik kan hier ook wel een beetje worden, hè? Oh ja. Bopperstuk. Sure. Wil je al even de klok nu doen? Want dan kan je geen machine dat voor je binnen. Zou we het touw even aangeven?
Kijk, even hier een beet pakken. Hoe gaat het, vrouw Terpstra? Oh, hartstikke mooi. Ja? Ja, het valt daar. Toch, Kijk, net toch. Je valt er wat, hè? Ja. Je had geen hechtenvrees, hoor? Nee. Nee? Nee. Tenminste, nog een auto dan net. Nee. Komt misschien nog. Oeh. Maar ik moet eigenlijk wel een andere heen. Ja, maar dat is ook niet makkelijker. Ja, zo dan? Au. Ja. Denk maar gewoon, daarom zei ik heb een helm. Dan doe het op maar door. So free your mind, you will Hier ben je al. Je gaat hellen. Ik ga het hellen. Nou en? Is het mooi te worden? mooi. Nou ja, jammer dat het nog net zo mooi waar is. Ja, het is een beetje. Ja? Als het helder waar is, kun je gewoon op Ameland zien. Ja. Ja, geweldig. Ja, maar het skier is. Ja, het is jammer. Geweldig. Je bent 100 watt afval. Absoluut. Ik heb nooit gehad dat ik dat redde zo.